Wij er één bakken in het dorp, dan vinden we in de stad. Bouw mijn bakken bloot, lekker bloot. Dat is een oud Chinees gezegd, hè? Ik heb mijn oom een regaal tussen, die was 50. Als je over 50 wordt, wil je al een beetje oud. Maak je een dan maar even naar de warmste bakker van me aan, dan komt het wel weer goed. Nou, zijn even gezond stoken, even. Ja, zulke dingen vind ik prachtig. Serieus, dat is een kwartier, dan moet het eraf worden. Je moet een beetje lal in het leven, jongens. Zo, ik ben bij hem een kwartier op trein. En dan tolvoeren dan eten. Nou ja, dan ga ik leggen uit. Dan denk ik dat jouw trein 3 uur bij. Nou, dan pielen we dan heen terug, dat zou je doen. Het heet eigenlijk helemaal water, maar wij hadden Friks zwetswater van maken. En hoe kwamen we hier nou bij? In een vakantie, wie mijn vrouw, wij zijn ergens in Roden. En die hebben ze jetboen in potjes. Ik zei, wij moeten dan van dat hoedje hierop. Dat verkeven we dan niet. Ik in diezelfde denk je, ik zei, we kunnen wel gebakken luchtverkeping in. Dat is het werk. Nee, volgens mijn vrouw, we dan eerst maar mooi zwetswetter. Maak je dat eerst maar eens. Nou, dan ga ik daar even nog nooit af. En dan ging ik dat boekje. En dus die eenmaal wetter, nou, dat kon niet mooi, hè? Maar klopt het dat jou wat dat omgeen als bakker graag altijd een beetje eigenzinnig wezen, mooi, wat grappen en grollen? Dat mag ik niet. Dat is, ja. En dan zulke mensen, zulke even een geneesje. En dan zulke die lipjes naar eren en ja, dan denk ik, goed zo jongens, dat heeft we goed in. Ballenbakken hobby, nee, daar hebben wij wat oors. Dan pakken we gewoon zo'n briefje en dat is makkelijk als we te min geld in de kassa hebben. Dan stoppen we dit in dit apparaatje. En dan even draaien. En dan om 100 keer maar die vervast worden, maar er naar hangt die. En dan komt er, huppa. Nou, is het nou mooi of is het net mooi? Dit is een andere filmproject. Ik had zelf ook nog net zo'n op een plaatje. Die heb ik voor een hartstikke mooie prijs op een veiling gekocht. Een filmproject doet nu zo'n 50 plus 60 Laura en Hardy films. En Shelley Chaplin. Maar nou wordt het me eigenlijk wel duidelijk. Je creëert hier je eigen comedyfilms als het ware. Ja, dat speelt je dadelijk dan. Dan moet je zo'n mooie Howard en Bell. Oh, dit. Oh, ik ben de eerste hier onder de pan. Toch.